Welkom bij deze video. Leuk dat je er bent en leuk dat je kijkt. Vandaag ga ik een hele grote swipe doen. Ik wil graag iets landschappelijks maken. Iets waar je een lucht in herkent met een soort landschap. Dat is een beetje mijn idee. Wat ik in mijn hoofd heb. En ik wil dat ook best een grote doen. Een grote ronde van 60 centimeter. Dus dat is echt wel een big one. En ja, ik zou zeggen, kijk gewoon even hoe die gaat. Oh, ik moet je trouwens nog wel even iets zeggen voordat ik afsluit. Ik had heel het eerste stuk hartstikke mooi op camera. En toen kwam er een stuk, ben ik vergeten mijn camera aan te zetten. Dus er mist een stuk. Maar ik dacht, nou, deze video is nog steeds volgens mij wel heel interessant voor jullie. Dus ja, dit heb ik ervan gemaakt. Ik zou zeggen, kijk en doe je voordeel ermee. Oké, mensen. Ik ga vandaag dus een stukje klauwpoer proberen te mengen met, of combineren met swipe. En ik heb allereerst hier de kleuren van de lucht. En dan ga ik met deze beker. Ja, nou, dit zijn mijn kleuren allemaal. Paarstinten, blauwtinten en wat oranjes. Een hele lichte blauw. Het is allemaal zelf gemaakt. Deze niet. Dit is permanent violet van Amsterdam. Dit is een mengsel. Dit is een mengsel. Dit is een mengsel. Dit is ook een mengsel. Hier zitten een paar kleuren bij elkaar in.
Hey, dat was die dan. Leuk dat je gekeken hebt tot hier. Dan nog eventjes het resultaat. En kijk, dan zie je meteen in verhouding hoe groot hij is. En dat hij echt wel heel erg cool is geworden ook. Zie je dat? Er zit heel veel in. Er zitten wat cellen op plaatsen in. Nou ja, goed, dat heb ik in het overzicht ook al laten zien. En ja, veel interessants gebeurt in dit stuk. Dus het was leuk om te doen. En het nodigt uit voor meer. Nou, tot volgende keer weer.